Marian, we hadden dit hier geen Pinksterfeesten. Wat betekent dat voor je als organisatie? Nou, we zijn in het begin van de coronatijd, zeg maar, is het dat iedereen wat even stilzetten. En dan mag je daar eerst even een delbadje van, wat is dit voor omstandigheid? Wat komt er op je aan? Langzamerhand komt dan ik het besef van, zou het Pinksterfeest wel er ook in kunnen? We hadden nog wat contact met Strand Heemhoorn. We wachten nog even. Maar goed, toen het besluit er weer, viel ik wel een enorme rust. Dat ik denk, nou is het duidelijk, nou is het clear. En dan begint eigenlijk een stukje verwerkingsproces. Dat je denkt, dit is jammer dat dat mooie programma net er ook in kan. We hebben hele mooie dingen, ik nieuwe dingen daarin. En daar wil je meestal graag mee in contact brengen. En bovenal het wordt mij ook cordiële. En enthousiasme daarin beleven. En dat zie ik al in de weide en het tijd. Dus dat is wel een enorm gemis. Maar ik heb wel relativeerd in dat het Pinksterfeest gewoon trok zit. Ondanks hoe we het vormjouwen. Ja. Dus daar in de situatie zit je nou een beetje. En ontstaan ik weer hele mooie nieuwe dingen. Alleen het is wel stilwijs aan luisteren. En dat dwingt de tijd dus ik. Heb je me prutte reacties aan op het A-season? Ja, je zorgt dat de mensen meer in het gesprek, dat de mensen het missen. En met name de geerkomst, dat is in het kerkdienst, helemaal elkaar wijzen. Pinksterfeest wijst meestal toch wel echt naar uitzorgen om opladen te worden. Of mensen die net naar het kerk gaan, die dat laagdrempelige gelegenheid is om toch in te gaan. Te genieten van de natuur. Dus er zitten volle dingen in die het tot een bijzonder feest maakt. We hebben een uitzorgen. Als je naar de organisatorische kant, het betekent natuurlijk ook wat voor je stichting. Hoe hard is die klap? Nou, op zich... de klap eerder, alleen nog valt ik mij. In bepaalde kosten, we hebben gelukkig met de artiesten goede afspraak mee te kennen. Dus we hopen dat we die volgende jaar werk krijgen. Zoals in de afspraken nou. Wat dat financieel betekent is wel dat het skeer oplevert. Maar daarin heb ik een gat en daar geven we mij verder, zeg maar. En we doen het ik mij wat er is. En we nodigen mensen uit om ons daarin te steunen. Zodat het is een zendingsfeest, dus zodat we die zending terugzetten met je. En dan denk je, we laten het er net bij zitten. We gaan wat doen op Pinkstermanje. Hoe ben je tot dit idee kwam om een speciale dienst te maken? Nou, er was één lid binnen de programmacommissie en die rekkerten die zei, dit kunnen we net zo steenlitten. En we hadden centiet bij Jim en we hadden tijd. En hoe vullen we die in? En zij is eigenlijk het baltje rol in en koestien dat mensen toch rekken binnen. Terug dat Pinkstervuur en terug alles wat hier altijd gebeurt. En ik om de boodschap, die willen we graag de verhaal inbrengen. Dat is natuurlijk het doel ervan. En zo zijn we met een paar mensen, ik vanwege de coronamaatregelen, eerst een protoveerde mail. Later toch een keer bij elkaar, mijn afstand. En dit gaat lukken, met diverse partijen in contact. En ik denk dat God je erin werkt, want die wil dit ik. Dus kunnen we het samen uit elkaar klaar krijgen. Hoe gaat het Ruudje? Wat gaan we beleven op Pinkstermanje? Op Pinkstermanje, ik denk dat je hem beleven, een stukje wat je hem wend bent. De prachtige natuur en omgeving, zijn die je kennen, want we zijn protomeesken rennen en fietsen, genieten van deze omgeving. Maar daarin de verstilling en juist daardoor dat het wordt misschien nog wel meer spreekt. Door de verkondiging, door dominee Aalderink, maar ook door de muziek van de band Lighthouse. Die brengen de liedjes prachtig ter gehoor, die versterken de boodschap. En Gods geest is daarbij aanwezig, dus dat zal zeker zijn uitwerking hebben. Alleen als je die nou misschien minder dan ooit. Ja.